Classic, wie kent die film nou niet? Chantal en Suzanne hebben voor hun PBS deze film omgetoverd in een musical. Hier is The Sound of Music! Ik ben hier thuis toch zo zat? Hoe oud ben ik nou? 23 en ik kom nog steeds thuis. Wat krijg je ervan als je geen geld hebt? Oh, Maria, wil je vaatwas doen? Maria, wil je boodschappen doen? Maria, daar ligt wat. Maria, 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 Maria! Oh, ik word gek. Oh, ik kan best op mezelf wonen. Moet ik wel genoeg geld hebben natuurlijk. En met oppassen van die kleine kindjes word je ook niet rijk. Maria, wil je even naar de winkel voor mij? Natuurlijk, het zou ook wel weer eens niet zo zijn. Heb jij dat ook niet? Dat je soms wil kopen, al is het alleen voor het kopen. Ja, en dan blijkt het ook nog dat ik het echt nodig heb. Daar heb ik zo vaak ruzie over met mijn vent. Hij zegt dat ik zijn geld opmaak. Hé, hey, kijk. Daar is de huishouds van familie Vertrap. Even een praatje maken. Hallo, hoe is het met u? Hé, hey, ja, het gaat prima. En met jullie dan? Ja, prima. Hoe gaat het met de kapitein? Ja, het gaat allemaal zijn gangetje. Hij is eigenlijk op zoek naar Nanny. Want ja, met 7 kinderen is het behoorlijk druk, begrijp je? Ja, vind je het gek? Oh, sorry. Ik hoor dat u een Nanny nodig hebt. Ik ben op zoek naar werk en ik heb ervaring in het oppassen met kinderen. Oh, nou, anders dan komt u volgende week maandag wel langs. Dan heb ik hier wel een adres. En dan zorg ik wel dat het geregeld is. Oh, geweldig. Tot dan. Oké. Okay. What will this day be like, I wonder? What will my future be, I wonder? It could be so exciting to be out in the world, to be free. My heart should be wildly rejoicing. Oh, what's the matter with me? I've always longed for adventure, to do the things I never did. Now here I'm facing adventure, then why am I so scared? A captain with 7 children, what's so fearsome about that? Oh, I must stop these doubts, all these worries. If I don't, I just know I'll turn back. I must dream of the things I am seeking. I am seeking the courage I lack. The courage to serve them with reliance. Face my mistakes without defiance. Show them I'm worthy, and while I show them, I'll show me. So let them bring on all their problems. Everything will turn out fine. I have confidence the world can all be mine. They have to agree I've confidence in me. All I trust I lead my heart to. All I trust becomes my own. I have confidence in confidence alone. Oh, help. I have confidence in confidence alone. Besides which, you see, I have confidence in me.
ik dan? Hoe maakt u het? Anders wacht u hier maar even. Die is vast, dat dacht je niet. Laten we één ding afspreken. Je zit niet zomaar aan de spullen in dit huis, hè? Waarom kijkt u me zo aan? U lijkt helemaal niet op een marinekapitein. En u lijkt helemaal niet op een nanny. Draai eens even een rondje, hoed af. En wat voor verschrikkelijke kleren heeft u aan? Nou, ik wilde mijn geld... ik wilde geld verdienen, maar... En ik wilde het verkopen, maar niemand wilde dit. Maar ik kan kleren maken. Ik zal zorgen voor stof. Vandaag nog als het mogelijk is. Maria, je bent de 12e nanny. De laatste bleef maar 2 uur. Wat is er mis met de kinderen? Helemaal niks. De nanny's deugden niet. Ik wil discipline in dit huis. Nu de kinderen vakantie hebben, moet ze huiswerk laten maken en 's morgens laten marcheren. Jongens? Jongens, waar is Brigitta? Jullie nieuwe nanny. Maria, let op, zo hoor je hoe je de kinderen moet fluiten. Liesel. Frederike. Louisa. Brigitta. Marta. Gretel. En dat is Kurt. Hier, probeert u maar. De kinderen zullen u erbij helpen. Ik ga niet fluiten. In dit huis wil ik dat het niet geschreeuwd wordt. Daarom is dit fluitje. Oh, ik zal er niet op reageren. Fluitjes zijn voor dieren. Dat is gewoon te vernederend. Bent u altijd zo lastig? Oh ja, thuis nog veel erger. U heeft nog niet gezegd hoe ik u moet fluiten? U mag me kapitein noemen. Zo, dus jullie zijn Liesel, Frederike, Louisa, Brigitta, Marta, Gretel en Kurt. Oh, wat een mooie naam hebben jullie. Ik heb geen nanny nodig. Nou, goed dat je het zegt. Dan kunnen we vriendinnen worden. Ik ben onmogelijk. Ik ben onverbeterlijk. En ik... heb nog nooit zulke lelijke kleren gezien. Nou, dan ben je nu een ervaring rijker. Kom kinderen, naar buiten. En jou zal ik naar je kamer brengen. Dank u wel. Zal ik de kapitein vragen voor meer stof? Wilt u nog meer kleren maken voor uzelf? Nee, voor de kinderen. Speelkleren. U weet dat de kapitein dat niet wilt, hè? Ja, maar u keurt het toch niet goed dat ze niet mogen spelen? Ja, nou ja, sinds zijn vrouw is overleden is alles anders. En wil hij niet aan haar herinnerd worden? Oh, trouwens, morgen zal hij naar Wenen gaan. En ik weet niet of ik het mag zeggen, maar hij gaat deze zomer met de barones trouwen. Huh? Maar dat is geweldig. Dan hebben de kinderen eindelijk weer een moeder. Wat is er? Ben je bang? Kom maar hier. Waar zijn de anderen? Die zijn niet bang, joh. Die slapen toch? Oh. Ah! Oh nee, kijk dan eens. Nou, kom maar hier. Allemaal op bed. Mag dat wel?
Voor deze ene keer. Brigitte, Brigitte, Brigitte! Ja? Bril. Oh, oh, dank je. Ja. Waar is Kurt? Oh, vast niet. Die is dapper. Ben je bang? Nee. Ik wou niet dat u bang was. Oh, wat lief van je, Kurt. Waarom is de donder zo boos? Ik moet ervan huilen. Als ik verdrietig ben, dan denk ik aan leuke dingen. Zoals zwemmen of boeken lezen. Helpt dat echt? Ja, probeer het maar. Teddyberen! Spekjes! Zwemmen! Liefdesbrieven! Picknicken! Dieren! Literatuur! Juist! Zie je nou dat het werkt? Raindrops on roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper baggages tied up with strings. These are a few of my favorite things. Cream-colored ponies and crisp apple strudels, doorbells and sleigh bells and schnitzels with noodles, wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses with blue satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes, silver white winters that melt into springs. These are a few of my favorite things. When the dog bites, when the bee stings, when I'm feeling sad, I simply remember my favorite things, and then I don't feel so bad. Raindrops on roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite things. Cream-colored ponies and crisp apple strudels, doorbells and sleigh bells and schnitzels with noodles, wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses with blue satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes, silver white winters that melt into springs. These are a few of my favorite things. When the dog Had ik niet gezegd dat de kinderen op tijd in bed moesten liggen? Maar ze waren bang voor het onweer. Heeft u er moeite mee om instructies op te volgen? Alleen als het onweert. Nou, kinderen, snel naar bed. Kapitein, zou ik nog meer stof kunnen krijgen? Waarvoor? Ik zou zo graag speelkleren maken voor de kinderen. Ik hoop dat ik een beetje duidelijk ben geweest. Morgen vertrek ik naar Wenen en wil ik dat u alles goed onderhoudt. Duidelijk? Goedenacht. Is Loor dan niet snel vanaf, denk je? Misschien wel. Om de dag dan. Nou, kom allemaal hier. Wat gaan we doen dan? We gaan een lied instuderen voor de barones. Ja, maar papa wil niet dat we zingen. Ach, misschien draait hij wel bij. Nou, wat voor liederen kennen jullie allemaal? We kennen geen liedjes. En we kunnen ook niet zingen. Dan ga je dat nu leren. Hè? Maar hoe dan? Let
Let's start at the very beginning. A very good place to start. Where you read, you begin with Do A B C. Where you sing, you begin with me. Do Re Mi. Do Re Mi. The first three notes just happen to be Do Re Mi. Do Re Mi. Do Re Mi Fa Sol La Ti. Eens even kijken of het makkelijk kan maken. Do, a deer, a female deer. Re, a drop of golden sun. Me, a name I call myself. For a long, long way to run. So, a needle pulling threads. La, a note to follow. So, si, I drink with jam and breath. That will bring us back to Do. Oh, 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 Do! A deer, a female deer. Ray! A drop of golden sun. Me! A name I call myself. Far! A long, long way to run. So, a needle burning friend. La! A note to follow soul. See, I drink the jam and breath. That will bring us back to Do. A deer, a female deer. Ray, a drop of golden sun. Me, a name I call myself. Far, a long, long way to run. So, a needle pulling thread. La, a note to follow. So, tea, I drink with jam and bread. That will bring us back to Do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, so, do. Hebben ze zich verstopt toen ze me zagen? Ik had eigenlijk gehoopt dat ze zouden verwelkomen. Oh, kapitein, u bent terug! U bent vast barones Schreder. Aangenaam. Kinderen, dit is barones Scheide. Elsa, dit zijn mijn kinderen. Hallo. Naar binnen, omkleden en gelijk weer terugkomen. Maria, wacht. Ik ga wel even bij de kinderen kijken. Wat waren dat voor verschrikkelijke kleren die de kinderen aan hadden? Die heb ik gemaakt van de oude gordijn uit mijn kamer. Verdikke me, dus je wilt zeggen dat mijn kinderen hebben rondgelopen in oude gordijnen? Ze hebben zich prima vermaakt. Ze hebben uniformen. Dwangbuizen bedoelt u? De kinderen klagen niet. Ze houden van u, maar ze zijn ook bang. Ik heb geen zin in dit gezeur. U moet luisteren, ik ben nog niet klaar. Dat bent u wel, kapitein. Nanny, je pakt onmiddellijk je spullen en gaat terug naar huis. Small and white, green and bright, you
zijn. Maria, wacht. Sorry, het spijt me. Ik heb hem misdragen. Je hebt de muziek teruggebracht in ons huis. Dankjewel. Wil je alsjeblieft blijven? Ja? Hé, hey, ik heb zo'n goed idee. Laten we feest geven, want je bent binnenkort jarig. En dan nodigen we allemaal mensen... Gaat super. Liesel? Hm? Met wie dans je? Niemand. Nu wel. Jongens, kijk allemaal eens even naar mij, want ik heb geleerd hoe je de salsa moet dansen. Echt? Ja, maar dat is toch de salsa helemaal niet? Ik wist helemaal niet dat jullie zo goed konden dansen. Dat zeiden we niet omdat we bang waren dat u een dansgroep van ons zou maken. En dat zijn we dus niet. Maria, het is inmiddels wel laat, hè? De kinderen moeten naar bed. Kinderen? De kinderen van Trap willen u graag een goede nacht wensen. There's a sad sort of clanging from the clock in the hall and the bells in the steeple too. And up in the nursery an absurd little bird is popping out to say cuckoo, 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 cuckoo. The family they come cast to say goodbye. So long, farewell, auf Wiedersehen, good night. I hate to go and leave this pretty sight. So long, farewell, auf Wiedersehen, adieu. Adieu, adieu, to you and you and you. So long, farewell, auf Wiedersehen. I like to stay and taste my fresh champagne. Ja? Nee. So long, farewell, auf Wiedersehen, good night. I leave and heave, must die and say goodbye. Goodbye. I float, I flee, flee, I fly. The summer's gone to bed and so must I. So good night.
Het mag niet. Ik mag niet verliefd worden. Lieve kapitein en kinderen, ik heb een lastig besluit moeten nemen. Ik ben weer terug naar huis gegaan. Liefs Maria. Miss Maria. Maar niet meer. De reden is er ook niet meer. Ik snap... Maria, ben je terug? Ik hoor dat jullie gaan trouwen. Gefeliciteerd. Ja. Dankjewel. Maria, blijf je nu wel als nanny de hele tijd? Nee, als er een nieuwe nanny is, ga ik weer weg. Was je stil aan tafel? Oh, er was niks aan de hand hoor. Echt niet? Nee. Weet je, het is allemaal zo moeilijk. Ik bedoel, wat moet je nou als huwelijkscadeau geven? Er zijn zoveel dingen. En dan de huwelijks... Elsa! Sorry, wij samen, het gaat niet. Sorry, het spijt me. Ik heb hem misdragen. Ja. Tja, ik begon ook al te twijfelen. Maar ja, ik heb genoten van onze tijd samen. Dankjewel. Okay. Daar zit een jonge dame. Ik zal vast niet meer terug naar haar ouders gaan. Mag ik hier zitten? Ik vroeg me eigenlijk twee dingen af. Waarom ben je weggegaan en waarom teruggekomen? Ik ben teruggekomen om mijn verplichtingen na te komen. Alleen daarom? En ik miste de kinderen. Oh. Nou ja, ik hoopte zeg maar dat je... Alles was anders toen jij er was en straks had alles weer mis. Oh, ik weet zeker dat de barones alles goed regelt als ze hier woont. Maar de barones komt helemaal niet wonen hier. Niet? Nee. Ik begrijp het niet. Ik heb de verloof verbroken. Spijt me dat. Echt waar? Is het echt waar? Ja, je kunt toch niet trouwen met iemand als je verliefd bent op iemand anders, toch? Nee.
shooters make fire.